Nostro paraki nana junto con Chantal Gillard, nos queda puntos opinión tocante di difficoltà of temblor que tomou lugar na Haiti. Chantal, iets ergs is gebeurd op Haiti. Wat kun je mij hierover berichten? Ja, als eerste mijn condolences aan de nabestaanden van de slachtoffers van de earthquake in Haiti. Ja, het nieuws schokte de wereld, het schokte mij. Haiti, een land dat nog steeds in ontwikkeling is, waar de levensstandaard laag is. Het inkomen van de gemiddelde bewoner is nog geen €400 per maand. Juist dat land wordt nu getroffen door een aardbeving. En ze hebben het al moeilijk. Het is gewoon een ramp. Het is goed dat hier aandacht voor wordt gevraagd. Ik ga dat straks hier bij deze conferentie. Wij zijn hier voor vrouwenrechten in Afghanistan. Maar ook hier ga ik straks aandacht vragen voor Haiti. Want we moeten ook de vrouwen en de kinderen daar niet vergeten. Ook daar leven vrouwen onder moeilijke omstandigheden. Moedersterfte komt daar nog voor. Terwijl met een beetje ontwikkeling, met een beetje geld en aandacht, die er niet is geweest de afgelopen decennia voor het land, dat moet nu gaan komen. We zijn nu bezig in een fase van het puin ruimen, slachtoffers vinden, mensen verzorgen. Maar daarna moet er een fase komen van ontwikkeling. En we moeten zorgen dat dat overloopt in elkaar. Dat we Haiti hierna niet vergeten. Dit had al veel eerder moeten gebeuren. Dus dit gaan we nu doen. Dus mijn gedachten zijn bij Haiti. Ik ben nu hier. Mijn gedachten zijn daar. En morgen ga ik ook meedoen met de fundraising event. Er is geld nodig. Er is hulp nodig. Stuur familie en vrienden berichtjes. We gaan ze niet vergeten. We vergeten Haiti niet. The person who's behind the camera here, he's from NOS TV. Tomorrow he will have a live stream of a fundraising event of another part of the Dutch kingdom, Curaçao. So you can watch his live stream until his